Oh. Oké, kramp van mijn kramp. Wow, yo! Zal ik ook gewoon jullie krampen? Ja, die doet die spring alles. Spring! Yeah, yeah. Yeah. We gaan naar niks bedacht wat krampen voor ons. Oh. Gaan we die goed doen? Wacht hoor. Even een beetje. Oh. Ja, dames en heren, Sil gaat krampen. Sil gaat krampen, ja. Ja. Kom, Sil. Dum dum. Dum dum. Ja, we gaan krampen. Ja, ga nou verder. Spring ook erbij. Spring ook erbij. Ga ook nog een krampje? Doe ook snel een krampje erbij dan. Kramp. Nee. Ja, moonwalk. Oh, yo. Met de ergste, joh. Je moet allemaal een robot in doen. Yeah. Check die voetenwerk. Oh. Voetenwerk? Check maar voor dan. Oh yeah, oh yeah. Druk op de